Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Welkom op de livestream van Omroep Friesland. Mijn naam is Freek Wijma en ik zit hier naast de koning van de Lemsterbaai, de oud-koning in elk geval, Elke Dijkstra. En wij zullen Joet voor jou zo goed mogelijk het laatste stukje van de SKS bij jou thuis brengen. De slotwedstrijd op de Snitsermar. Wedstrijd nummer 11. Nog een hele minuut voor de start. En het druilt al aardig op en wader in die middengroep. Nog 15 seconden. Waar zit Grauw? Die zit in de midden. Waar zit het veen? Want dit zijn de twee scootjes die we een heel soort nemen zullen. Ze zijn al dicht op de lijn en ze willen al hier onderin starten. Daar weer het startschot. Oeh, en Jereveen. Die zit er net lekker. Die wordt aandekt. Die maakt voor Deljaan. En die had dus net een goede start. Zo'n de senioren dan toch een beetje meespelen. Maar waar is Grauw? Het veen dat gijpt er, ligt er mij al helemaal achter. Wat doet het veen? Zie ik het hier romte en bezie ik het hoe start te gaan. Wat? De veensters. Wat is er aan de hand? Is er een protest? Of gijpen ze gewoon en starten ze opnieuw? Om gewoon achter die hele Floordel te kennen en maar gewoon voor te zien. Ja, dit is gelijk in het begin toch al net een mooie start om de spanning erin te houden. Ze gijpen en ze gaan uw stuurboord voort achter de hele Floordel. Waar zit Grauw? Maar ja... We gaan niet yet over een mogelijke valse start. Nee, er is geen toeterwest, het is een skinderlijn. En Grauw zit er ik wat achter, maar ja, al volle verder. Ja, Grauw zit er ik net mooi. Die zit ik opsluiten tussen de peerskoetjes en dan ken het. Maar zo wezen, we sjuggen daar nou het veen, totdat hij helemaal vrij zielen kent. Dat hij, ja, het is wel vaker gebeurd dat je dan soms prachtig op de bopperste tonnen komen kennen. Want Grauw moet wachten tot de oren nu staan gaan. Wil ze het veen gewoon zijn slagmaatje kennen. Maar ja, vol achter alles deel, ja. Wat een merkwaardig begin van deze slotwedstrijd voor de Veensters. Zitten helemaal in de vernieling. Draaien voor dadelijk een rondje en sluiten achterom in dit veld. Ja. Maar Grauw moet wachten totdat de oren draaien voor zo'n start gaan. En hier zorgen we Jereveen Sietse Brouwer. Natuurlijk volle meer meters, maar hij zielt je wel helemaal vrij. En het zou net voor de eerst wezen dat je toch of een valse start of nou ja, dit is min of meer een valse start. Als je zag er in de helmaten toch nog heel mooi uit komen kennen. Alhoewel die wal daar bij de grote grienen, waar deze scootjes nou zitten, vaak positiever is. Ja, Grauw ook al oerstag. Maar in elk geval achter de Snekerpan los. Maar ja, daar had er minder mee te schaften nieuwt. Het gaat erom hoe zijn positie wordt ten opzichte van het Jereveen. Ken hij voor de Zuidwesthoeken del? Volgens mij had hier de Zuidwesthoek jouw del. Ja, de Zuidwesthoeken jouw del. Tje, die hinde scoort helemaal vierd. Maar je zult nou toch geen risico's nemen om En een ja, protest aan de kant. de Ja, reerde zeker. vlaggen. Grauw had de reerde vlaggen te pakken. Wat Jongen, gebeurt hier in die laatste wedstrijd? wat een risico. Dat zul je gewoon... Goh, dat zul je gewoon dit Veensters min starten. Dan wil je dat risico te nemen. En het wie ik net iets beetje hier. Ik zeg het al 4 van tevoren aankomen. En wat doet Grauw nou? Ze kennen de groene vlaggen zetten. De groene vlaggen uit mijn holle leeuw dat ze, maar dat ze geen nooitje maar 3 punten erbij krijgen. Dan had ze theoretisch ik nog kans. Want En waar zijn de Zuidwesthoeken? Hè? Wat zit die vaak in dit soort situaties? Die had ik een sleutelrol in dit kampioenschap. Al Ja. is het toch wel wat oors voor eigen hand. Maar ja, het is gewoon
bakboord, stuurboord. Als je dat nou bij de eerste wedstrijd had, of dat je dat nou bij de laatste wedstrijd had. Het is gewoon bakboord, stuurboord. En als je dan principieel binnen, zet je het de hele week terug. En dat liep het bij mij ook de groot nou ik gewoon te doen. Maar dit zet echt het hele kampioenschap op een kop. Want als Grauw hier het 3 punten krijgt en Jere Wins hield achterom, dan is hij niet in de Snekerpan weer de kanshebber voor de titel. Ja, andere mensen even mooi rekening kennen en dat scenario ik nog eens even uitrekening. Want voor eerst vaart Grauw hier mooi een protestje in hem. En zo virtueel Jereveen nou voor Grauw lezen. Maar de Snitserpan die komt hier heel heeg, heel mooi bij de Grutte Grienedel. Zoals het eilandje hier aan de linkerkant van de Snitsermarriet. Oeh, en wat wat veel hier door de kop spelen. Hier flitst natuurlijk een hele kampioenschap in één keer door de holle. Hoe kon dit nou barren? In de eerste beste slag naar de start. Zandmanoeuvre. Dat is net iets wat Douwe Visser vaak ook komt. Daar is het vingen. En die komt straks ik nog op stuurboord op die toon. Want die maakt nog een slagje om heen maatje. En de Grauwsters waarschijnlijk ik. Of ken de Grauwsters de boei ik berinnen? Nee, ze moeten ik stuurboord eromheen waarschijnlijk. Ja, ze moeten er stuurboord omheen. Dus sowieso alle scootjes moeten nog om de bovenste tonnen heen. Om een hege kant. En Jenne Wout had de Snekerpan in de tang. Die valt helemaal aan om romte te houden. En gaat akkeren me daar weer tussen. Geen enkel risico bij Douwe Visser. Ja. Maar dan, hoe verder Douwe achterin komt. Maar ja, het is klassementsiel. En tjoch eens even hoe rom ze er al hier omheen gingen. Ik Grauw. Maar ja, die had je toch wel wat ontsluiting. Maar voor wat is het wurg? Wat is het wurg? Komt uw stuurboord nou aan? Komen er nog skippen op bakboord op die boei aan? Of is er een gotje voor Grauw? Zoals we nou zeggen, kan Grauw in elk geval keurig om de bovenste tonnen heen. Daar komt wat zijn en die kan de Grauwsters net bereiken. En daar is Jereveen ik al. Helemaal boppen in de mar. Die moeten ek roem eromheen. Maar die kunnen ek rekenen. En die weten dus, als ze bij de eerste 5 eindigen, dat de Snekerpan hun hoe dan ook net voorbij kan. Dus ek de venster weten heel goed werd ze nog fossielen. Maar wat is het aantal plakken wat er tussen zitten, maat? Want Snits luidt nou op het derde plak. Hoeveel scootjes mooi er tussen zitten voor het vingen? We zorgen je even naar deze boeironding. Het vingen gaat boven alles del. Ken die voor de Lemmerdel. Lemmer kan hem net bereiken. En dan pakt het vingen je toch gelijk vanuit die start waar weer een aantal scootjes hier. En hier zorgen we de reerde bloedvlagen van de Zuidwesthoek. En die al is achter het Jereveen zelfs. En die is voor het Grauwste scootje. We zeggen het nog maar een keer. Want dit is koerwollens de beslissing voor Grauwwezen. Lemmer kent die. Maar die wieken voor. Die roept alweer wat ze in het vingen. En met deze wien ben die scootjes moeilijker te manoeuvreren hier. Het veen. Doek ertussen. Op een vaderwiense rak kan er hier nog heel wat gebeuren. En dan tellen we eens even mooi. Wat Dan ben de vensters zo'n nota 8e, dacht ik. Of 9e zelfs. op eerst om de boei. Wie Jenne Wout. 2 Akkerum. En dat is een complimentwurg. Toch iedere keer erbij. Hij had het wat op knulligheden verlen iedere keer. Zijn eigen gretigheid. Maar nou ik weer als 2 om de ton. 3 Snits. 4 Grauw. 5 wat zijn. 6 Ljouwert. 7 Drachten. 8 Lemmer. Het 9e plak het vingen. 10 Starem. Alvehuizen.
En als 12e moet er nou nog omheen de hele mannen. Wils we in dit zeggen dat Heerenveen al op schoot is, ja? De Lemmer leidt er al achter. Dus dat zou betekenen dat de vensters achtste liggen, nog voor de Lemmer. Ja, dat weer de boeironding is. Dan is dat die track en trace die registreert dat op het moment dat ze om de boei heen gaan. Maar wij zeggen al dat Heerenveen heel rom om de boei heen gaan. En gelijk al om die boei voor de Lemmerscode. Oh, bij het dragster scootje daar is een situatie ontstaan. Daar zal vast wat bad wezen. Dit lijkt de medische dienst die het onboord gaat bij Albert Visser. Nee, bij Jeroen Pietersma. Sorry. Voor eerst horen ze de turen erop. Dus hopen we maar dat het net te slim is. Maar het blijft altijd gevaarlijk, die roemerakken met die grote gijpen. Zeker met deze hudde wien. Daar komen zulke enorme krachten op. En dat je dan even op verkeerde plek staat. Ja, de fok gaat er ook. Dus het lijkt toch wat ernstiger. Wat is daar gebeurd? We zullen het letter worden. Voorin scoot het mooi dicht in elkaar. En we zeggen Douwe Visser van Snits geen enkel risico nemen bij die tonnen. Rommer hem in het draaien. Werd toch Akkerum ik nog in het gat zielen komen. Maar hij denkt, deze wedstrijd wordt het nog langer. Dit is mijn thuiswedstrijd. Ik kom nog wel. En hoe slim ligt het dan onboord bij Jeroen Pietersma? Daar leidt hij in op dek. Er is behandeling. Ja, je kan ik zomaar een klap van het fokkenblok krijgen vanzelfs. En die slaat hut met deze huddewien. En dan is een hersenscholing gauw opbrand vanzelfs. Rustig sturen blauwe man. Ik even goed op het tuur letten. Het lieket had degene nog wel de hol omheen. En is bij bewustzijn. Grauw, de Snekerpan, Akkerum, Jennewaard. Dit is de kopgroep op dit stuit. Maar oh, hoe zal de stemming hier aan boord wezen? Ja. Oeh, en daar leidt de scootje op de zijde. We neemden het correct al. We gaan alles al meemaken deze week. Behalve dat er een omvallen is. Maar dit is de onderkant van de Zuidwesthoeken. Jongen, wat rent die het dan op dit kampioenschap? Ja, en dit ging we al even net zien won. Alles mooi, maar een scootje om is altijd sneu. Ja, de Zuidwesthoek op in neer. En er komt hier inderdaad nou een aardige pole wien er maar heen hier. Ja, skippers. En het scoort de meesten. Geen risico's nemen. En dan is het ik met de vraag, hoe lang je deze wedstrijd toch? Had er maar geen gewonden binnen, want ja, dat kenbarre bij het omslaan, dat zwut, dat bopperswut, dat gaat als een skeermes. Oer, de rane. En is iedereen op tijd onkant kwam. De zwemvesten ben al opblaast. Auke de Groot, ja, dan viel je even ontredderd. Die zit erachter op het helmhout, maar op een andere manier dan dat hij er oors op zit. Het liep het rustig onboord. Even de meesten tellen. Is Elk veilig? Ja. Els is veilig, Die Jerwijn. zit op een skeg. Hier van het roer. Klimt naar de boppen, er zitten nog een paar boppen op. Maar wat wie dat een dikke vlaag. Maar dat zei ik al, na het rond van die onderwiense tonnen, hellen de wien even best om hier. Ja? Best om, dat zei ik al, de Toewersjen, on Akkerum, on Snits. Heerenveen die nog zeker on een inhaalslag dwaande is. Maar de wien die skipt het hier wel eens wat, maar hel het heulbot on. Ja, we hebben even uw radiocollega's. Hier Auke de Groot. De skipper van de Zuidwesthoeken. Die dus hier de strijd staken mat. Goh, wat had hij een merkwaardig kampioenschap dan.
cruciale protestsituaties en nou afsluiten maar het scootje wat omgeert. En Sam, hele mooie eerste weekend zielt. Prachtig erbij. En in deze tweede week is het dan mineur. Je zult wel eens een keer mooi hoe glad zo'n skip plamuurd is. Liever zul je dat als je op een bokken staat, laten we dat de meesten zien. Maar laten we er dan toch maar een broek van maken. De hele glade onderwaterskip, wat helemaal mooi strak maken is. Weet je een klinkje met jurgen. Maar dit bin de koprenners. Akkerum had Jennewoord te pakken. Jennewoord naar een tweede plakje. Daarachter de Snekerpan. Die kan voor eerst net om deze twee mannen heen komen. En dat is voor zijn kampioenschap toch nederig om nog een paar plakken op te scoren. Wat gebeurt er? Hier komt, ze lezen op bakboord, maar komt er dan nog een tussen? Ja, wat zit er nog tussen? Ja, die komt weer om. Dan is het toch plakjes om voor het vinger. Ja, en wie dat reglementair? Geen bewegingen. Maar dit is zwierzielner. Zowel mentaal, maar joert vooral ook lichamelijk. En ja, de Sjugge Ljouwert, die gaat er heel rom omheen. En luidt het vinger dan al neerst. Nee, zoals het nou lijkt, is Ljouwert nog steeds voor op het vinger. Maar ze zijn een heel aanboetende boeien. Het lijkt wel dat ze het vinger gewoon wat rond te jouwen. Ja, het vinger komt ook dichter bij die cirkel. Als er één keer jij erin zit. Wij sjuggen die cirkel, maar dat sjuggen die man net. En dan moet je maar bewijzen, zoals het vinger, dat je boord aan boord wierde. Nou. En nou lijkt het langzamerhand toch dat het vinger voorrang krijgt en voorrang had op Ljouwert. Maar we zullen het even afwachten. Ze draaien nou de cirkel in. Wils live het even ietsje verder is. Ja, want we hebben natuurlijk wat vertraging op de lijn bij de track and trace. En dan zeggen we toch dat het vinger voor Ljouwert om de boei draait is. En de Ljouwert is gelijk hoe staan gaan. En het vinger draait mooi. Op nummer 6 nou dus. En Ljouwert zoon. Pieter Meter van Akkerum. Ja, eigenlijk had hij een heel knap kampioenschap zield. Maar een paar situaties hem nekt. Want de laatste dagen zielt hij alleen nog maar voorin. Op Lemmer. 1 en 2. En hier weer op een heel netjes eerste plak. Wordt hier die nog een fantastische kans maken op die titel. Waar hij zo naar op jacht is. Maar niet hij zelf een beetje terug de hand glippen had. Hè? Dat is toch Pieter zijn manco-ambitie. Het is zijn karakter wat. De gretigheid, de fleur en de swing erin. Maar soms moet je dus wat meer calculerend zielen. Want hij had wel risico's namen. De Snekerpan. Ja, wat kan die doen? Die kan maar één ding doen. Zo hard mogelijk zielen. Het liefst eerste worden en dan maar afwacht je wat de concurrenten doen. Op het eigen thuiswetter op een mar. Die voor Douwe Visser net een soort geheimenhassel. Wils Jereveen hier alweer aardig dicht bij Grauw komt. Maar de grote vraag is natuurlijk, weet men alle keer van koor hoe het er nou voor staat? Oeh, daar gaan de vensters. Ik een dikke vlaag erin. En dan is het even loslitten en hoop je dat het spul weer omheen komt. Dat slag het. En Grauw gaat gelijk mooier. Grauw, ja. Grauw draait gelijk mooi het vinger. Oeh, en die krijg ik. Alles los.
Want die draait. Oh, en alweer in. ze komen op bakboord en waar gaat er hier weer voorbij? Dit is houden en keren, ja. Oei, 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 oei. Het vingen. Werkje, man, werkje. Ja, de eerste twee binnen voor de tweede keer om de eerste bopperste tonnen. Akkerum en Jennewoord. En dan is Akkerum aardig inroemd toch het Jennewoordje. Die is een stuk dichterbij kwam. Jennewoord houdt de fok even wat killend. Want die wil er net tussenin komen. En nou gaan ze weer op gang. En waar is de Snekerpan? Kan die dan nog een onval op deze 2 uit 4? Die liep het voor eerst toch aardig oorzaken te wezen. Ja, als Akkerum dit volhoudt, dan zullen zij voor de 4e keer als eerste over de finish komen kennen. Ja, die lemmer Ian die telt dan net, dat we de tredje strafpunten. Maar in Jennewoord en niet lang war, wie is al eerste. En als ze dit nou wegflikken, dan zullen ze dan in elk geval 3 reglementaire overwinningen hebben en het eerst op het podium staan. Nummer 3, nog altijd de Snekerpan. En de Grausters zullen heel beducht wezen dat ze het veen net boven hun krijgen. Want ja, dat is dan wat moeilijker uit te lezen. Maar in feite kun je dan beginnen te matchracen zoals dat heet. Dan zou het veen gewoon grauw alle kanten van het veld uitbrengen kunnen. En eindig je op het 10e of de 12e plak als grauw direct maar zit. En dan krijg je een hele bizarre wedstrijd. En dan is het ik nogal wat snits er dan doet. Maar dat zou theoretische mogelijkheid wezen. En daarom zal grauw echt het veen achter zich houden willen. Maar die rint nou toch behoorlijk in op het grauwste scootje. Ja, en beter nog, zij zullen nou op het 5e plak. En dat zou inhouden, mocht het protest terugzet worden. Ervan uitgaande dat het Staverse scootje gelijk krijgt, dat Heerenveen nou op kampioenskoers leidt. Want bij deze stand kan de Snekerpan zelfs bij een overwinning net meer over de vensters heen komen. Gouden slagje voor Sietse Brouwer en zijn bemanning. En ik vraag me nog steeds af, weten ze het zelf al? Zullen ze dit nou in het snatje hebben? Maar ja, aan de andere kant ken je daar ik net op ziel gaan, want je weet ik net dat het inzinnen wordt, het protest. Dus gewoon met het zielen, het spul omheen houden. En dan zorgen we hier dat Drachten ik een hele mooie slag maakt. Die scoot je weer een mooi handje omheen. Ja, en die had toch behoorlijk oponthoud gehad. Die is in dit rak 3 plakken omheen gescoot. Heerenveen in een plakje. Even de stand op nota. Akkerum op de eerste plak. 2 Jennewoord. 3 Snits. 4 Grauw. 5 Heerenveen. 6 Drachten. 7 Ljouwert. 8 Lemmer. 9 Woord zijn. En dan moet Huizum en het hele mandje nog komen. Ja, en hoe is het met de bemanning van de Zuidwesthoeken? Dus collega Geertje de Vries is onderwijs bij het radioboordje naar de pechvolle bemanning van Auke de Groot. Ja, daar ben ik heel nieuwsgierig naar. Auke, hoe gaat het? Maar jezelf? Ja, maar met mezelf goed. Teleurgesteld. Teleurgesteld? Ja. Ja, hoe kon het? Kerst het beschreeuwen? Ja, een hele dikke windpoester erin. De weer net te vieren. Dat weer gewoon ja, jammer. Ja, wij zeggen het gebeuren en dan is natuurlijk altijd de eerste reactie, hoe is het met de meisken? Ja, nou ja, dat gaat eigenlijk knap voor. Maar ja, ik heb één scoorteman die is mijn rubberboord ophellen. Die is wel aardig handje naar beneden vallen op een gig. Dus dat moet we direct even hoe het hem gaat. Maar
Nou zitten wij natuurlijk, u zeker al tevreden was door Dos met het protest, dat is het eerst. Dat hier het vlagje weer er uit voordat wij omgangen. Oh, dat weer er al uit? Ja. Dus dat zit er sowieso net in. Nee. Nou, dan maar sterkte, succes met het werk. Ja, dankjewel. Oké. En wat is er dan nog mogelijk hier op de Snitsermar? Want de opluchting zal groot wezen bij dit scootje. Oh. Hier ook de grote tros zetten. Hier ze dan kans aan? Ja, dat is dat wie een redelijk duidelijke zaak. Dus we kennen toch steeds dat Grauw hier toch wel een beetje mazzel had. Maar ja, dat had iedereen in een kampioenschap. Maar het wel eens een keer of pech. Auke zal dan toch net een te groot stempel op deze finale drukken hebben. Want ja, van de week had er het gewoon terugzettende protesten. Maar laten we het dat nou maar achter ons zitten en gewoon nooit wedstrijd zijn. Want de stand zou ze nou zielen, dat is de werkelijke stand. En daar hing het ze niks meer boven de hollen. En het kan ik mooi wezen dat op het schot duidelijk is waar de winnaar is. En dat we er net nog een uur na de wedstrijd op wachten moeten. Heerenveen. Om de boei. Die zal nog wat wollen. En die zullen nog wat matten. Ja, zat er nou leidt, eindigen ze echt op een heel knap plak. Gewoon op het tweede. Want de Snekerpan die leidt je wel 2 skippen voor. Maar dat is net genoeg om Heerenveen in te halen. Dus eigenlijk, het podium zielt hier achter maar aan. Op positie 3, 4 en 5 in de wedstrijd. Ja, Douwe Visser van Grauw zal nou helemaal geen risico's meer nemen willen. En leid ik op kampioenskoers. Snits 1 plakje ervoor. Het Heerenveen 1 plakje erachter. Voor hem is het een gouden ontwikkeling ontnota. Ja, en dan heb ik nog het cadeautje van Auke de Grote doorheen. Geen protest. Dan zocht het kampioenschap er in weer heel oors uit. Grauw komt aardig dicht in de buurt bij de Snekerpan. Akkerum Pietermeter. Al heel soort voor inzield. Maar toch de protesten net meer maaidwand voor het kampioenschap. Jennewoord lid op het eind ik nog een mooie wedstrijd zien. En daarachter zullen we het vinger al draaien. Ja, dit doekje kennen we, hè? Dat jet bij Huzum. Jij er in het kampioenschap opran. En de Huzumers, die kennen die fantastische race van Juster. Dat mooie tredde plak op een lemmer. Net echt een passend vervolgje aan. We zijn voorlopig op het 9e plak. Maar in het geheel toch waarom kennen op een prachtige SKS. Altijd zowat het viertje in de plak bezetten. En nou mooi in de midden wordt mooi zielen. Ja, op de eerste 2 ton ronding en Nij had Akkermans het hele stuk op koplijn. En dat jou dan toch wel omdat ze in potentie wel een kampioenskandidaat binnen. Ja, daarvoor moet je 14 dagen erbij wijzen, hè? En vooral ik met het kapje zielen. Want is dat misschien wel de kracht van Douwe Visser van Grauw?
Die stabiliteit, die continuïteit. Hij is een continu tactisch een hele goede zieler. Want we hebben het al eerder geconstateerd dat hij dit hier net zulke geweldige starten hier. Dan toch tactisch en op snelheid vaak helemaal terug het hele veld heen komen vanuit een mindere positie. Dat is toch wel hetgene wat Douwe Visser van Grauw dit hier dienen had. En waarschijnlijk hem het kampioenschap opsmiet. Maar er zijn al een heel soort bijzondere dingen gebeurd deze week. Dus letten wij net voor u erin op waar de kampioen wordt. Snits achterin wordt onder Hellet nou ik de boei op naar het kruisrak in. Het veen onderin de mar. En de boppen heel einde boppen. Akkerum. Wat alweer Troddewien gaat. Als het dan net gebeurd is bij de Winier. Hij helpt je weer even aardig gewoon. Er komt weer een dikke vlaag hoe de maar zet. Het is gewoon zo nou dan behoorlijk rustig. Maar uit en terug zitten er nog heel vernietige vlagen in. Ja, dan kun je eens even onder het scootje del gluren. In het geval van Janne Woord. De gangboorden spelen weer even leeg. Want er wordt wat wetter opschept in die vlagen. En een veen op het bakboord. Ja. En had Grauw dan genoeg gong om daar nog voordeel te kennen. Het liep het er al op. Ja, ja. Het verschil is net zo groot meer. Nee, dit is leuk voor de wedstrijd. Er matten meer plakken tussen. En het veen gaat gelijk hoe staag hier. Ja. Of krijgen ze hem even helemaal in. Ze krijgen hem even min. Ze drukken wat te volle erin. En Grauw doet dat ik keurig hier. Die zwargt er even voor. Dat het veen wat uitschieten win krijgen. En daar wordt veen het in zitten. Dus die liet hem even een beetje opsturen. Maar Grauw houdt het doorticht. Maar het veen is een hele manier doen. De nummers 1 en 2 in het klassement. Vlak bij elkaar op waai naar de bopperste ton. En dan krijgen we signaal dat de SKS-commissie van Snits dwaande is om er een finish in te lezen. En kunnen we dus uw opmeidje voor de apotheose van deze SKS. Ja, de finishvlag. Die hangt er. Het statenjacht. Mooi, de commissaris van de koningin. Arno Brok, zijn eerste huldiging bij het Scootjesielen. Pieter Meter, we zullen het even zien. Hoe blijft de man in de jager? De voest in de loft. Hij gaat door de lijn. Hij laat zien dat er het kan. De tweede reguliere overwinning voor Pieter Meter van Akkerum. Hij pakt nog een plak in het klassement. Komt op het 4e plak. En wint de wedstrijd op de Snitsermar. Ze krijgen het waarschijnlijk wel mij van de andere kant. Want de fans staan al te klappen en te juichen en te toeteren. Ja, de grijns al op het gezicht. Ik denk dat zij zich bewust binnen van hoe de situatie erin loopt.
De laatste meters voor het scootje van Grauw. In het SKS-kampioenschap 2017. Douwe Visser. Nog even een keer opsturen. En daar is het verlossende schot voor het scootje van Grauw. Kampioen 2017, Douwe Visser van Grauw. Hij pakt zijn 4e titel. Hij is de beste dit seizoen. En wint met minieme voorsprong op het scootje van Heerenveen. En het lijkt het nou wel dat ze pas jaren dat het protest in Lutsen is. Dat ben ik wel even benijd om dat letter te jaren. Want nou begonnen ze pas te springen, nou ze jaren dat het protest in Lutsen weer. Ja, even een lichte chaos natuurlijk on boord van het kampioenschap. En dan zeggen wij dat ze bij het Heerenveen echt blied binnen, hè. Daar wordt echt al tikken op de boarding. En oh, wat een debuut in de SKS. Sietse Brouwer en zijn bemanning zielt voortendaliks naar een heel knap tweede plak daar in dit SKS-kampioenschap. Maar de wist wel kampioen, Douwe. Ja, 2014 lauk hebben we het. Dus nou weer, helemaal super, geweldig, heerlijk. We hebben het verzield als Wilm. En nou ja, het hebben ik was jongen de man van Heerenveen, ik helemaal top, helemaal super. Kwam dus heel mooi uit dat we net een goede staat hier. En nou ja, Snitset en Akkerum het natuurlijk ook weer geweldig zield. Dus een zwaar bevochten kampioenschap deze keer. Maar we kunnen nou zeggen, hij is voor ons. Op 1 Grauw 28,8. 2 het Heerenveen 33,8. 3 Snits, Douwe Visser 34,7. En Akkerum die wordt vierde met 42,7. De Lemmer op het 5e plak voor Jennewaard. En Huzum heel netjes op een 7e plak. Johannes Meter met 52 punten. De Zuidwesthoeken die eindigt op het 8e plak. Auke de Groot gang Joert om. Helpt 57 punten. De hele mannen bij zijn debuut van Klaas Westerdijk. 62 punten nummer 9. Wat zijn wordt ziende met Terke Klaas van der Meulen 73 punten. Ljouwert Willemswaga 81 punten nummer 11. De 12e plak is voor Drachten Jeroen Pietersma. Langwar staat nog op de kaart. Jaap Zwaga zielde de laatste wedstrijd net mee, eindigt op 113 punten. Dank je alle Gerrit volgers, dank je Taskouwers, dank iedereen die het mooi werken heeft om hier een fantastisch kampioenschap van te maken. Ik, de nummers 2 en 3 van harte lok wens ik vrouw deze plak graag een groot applaus. Het Heerenveen en Snits, de nummers 2 en de nummers 3. En uiteraard groot respect voor een groot kampioen die straks het zilveren scootje uit handen van Bert Roman, directievoorzitter van de Friese Rabobanken, handig zal. Wensken, ontzettend soort dank en Douwe, een enorm blok wensken voor deze prachtige win. Gefeliciteerd. En vanzelfs net alleen Douwe, maar uiteraard ik de hele bemanning. Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Haima en Hielkema.